Nou, we zijn hier bij Huize Bernadette. Wat vind je ervan, Bernadette? Ja, het ziet er goed uit. Nooit vragen naar prijs. Hoe duur is die? Mag Maxime er een kopen? First things first, zeg ik dan. Dus, Hey, maar vertel even, wat vind je interessant aan deze auto? Eigenlijk vind ik het interessant aan deze auto dat die gewoon voor en achter leeg is. Dat vond je leuk. Ja. Ja, heb je een enorme bak. En dat is in een normale auto. Is dat altijd helemaal vol met bedrading. Ja. En hier is dat helemaal leeg. Oh, ik zit ineens. En ineens is dat helemaal leeg. Ja, dat is inderdaad leuk. Oké, dus dat vind jij het leukste? En even de Amstelveense interview. Wat vond jij hier leuk aan, Remco? Ik vind de looks echt heel mooi. De looks. Ja. Maxime? Ja, ik hoop dat ik een beetje hard kan rijden. Gaan we rijden. Erin? Moven. We gaan even kijken. Okay. Maxime is nog niet onder de indruk. Die gaat er eerst nog eventjes kijken naar... Zo. Kun je hem eruit manoeuvreren? Ik ga het proberen. Oké. Even kijken, moet ik nog eens... Naar achteren toe. Andere kant, naar beneden. Naar beneden. Nee, gewoon ja. Zo ja. Poot op de rem. Poot op de rem. Heb ik. En dan hem ietsje naar beneden. Zo. Oh, dan, ik zit op. Zo, de achteren. Ja, kijk, en dan zie je hier hoeveel ruimte je hebt met die... Oké. Okay. Hij stopt niet vanzelf. Hij heeft vast ook parkeerbewaking, of niet? Nou, ik moet je zeggen dat ik niet weet of er... ga maar even naar achteren nog. Ja. Ik wil nog even dat ding... als de camera doet, dan doet hij het goed. Ja. Maar wat was je eerste indruk van deze auto? Nou, hij is prachtig. Dat is mooi. Ja, wat vind je van die iPad? Je kunt ja, meer ik ben meer onder de indruk van de iPad en alle schermen en zo. Maar ja, dan kijk je volgens mij meer naar die schermen dan naar iets anders. Move him. Hij is zo domineering vandaag. Ja. Ja. Even gas geven hoor. Ja, je moet hier wel even een beetje dimmen. Ga maar voorbij. Want je moet wel even, je moet echt even uitkijken met deze... Ja, nee, ik kan me heel veel voorstellen. Deze gaat opeens heel hard als je op het gaspedaal drukt. Ja, deze is, dat is niet zoals met de Leaf, zeg maar. Nee. Heb je echt gewoon te veel power. Nou, te veel power. Nou, wacht even. Gewoon zo meteen. Nee, wat doen we rustig aan. Doe even nu. Je wordt in die stoel gedrukt. En je was de eerste die in mijn Nissan Leaf reed, hè? Dus doe even, doe even het licht uit. Of het raam dicht. Oh ja, even kijken dat het stil die is. Ja. Je hoort alleen maar die wielen over het wegdek. Ja, dat is inderdaad... Dat is een nice, we gaan heel even richting bos. Ja, dan geef even gas. Dat is geen gas. Ja, dan zit ik in die auto. Nee, dus je geeft en zo meteen is er een stukje vrijbaan. Dan gaan we even gas geven. Oké. Okay. Maar zou je ooit in zo'n auto gaan rijden? Ja, ik wil deze auto. Alleen ik moet even, misschien moet ik eerst een eigen bedrijf beginnen. Want dan heeft het zin om deze auto te komen. Even kijken, hoe zit ik de lampen aan? Heb ik nog niet zo gedaan. Interne lampjes aanzetten. Oh ja. Ja, hier zitten allemaal knopjes. Er zitten allemaal lampjes, maar ik zie niet zoveel. Dat is een beetje lastig. Lights. Ja, lights. Interne lights. Heb je hem of niet? Nee, ik heb hem niet. Maar, de knopjes te vinden voor de. Komt er ook iets in dat je er tegen kan praten en een vraag kan stellen? Of is dat, ja. Tesla. Tesla. Where are the internal lights? Ja, talk to me. Ja, dus dit is gewoon de controls. Driving. Nee, dat is toch. Hier moet het gewoon zitten. Controls. Exterior lights en dan kun je misschien... Ja, dit zijn exterior lights, maar ambient. Niet interne. Ja, dat is gewoon de soort... Oh, kijk, hier ambient. Dan zie, kijk eens links onder je. Waarom? Kijk, daar zit het ook. Oh. Nou. Oh, 60, 70, 80, 90, 100. Ja, op een bosterrein. Jeetje. Ja. Nou, dat rijdt maar goed, dit gaat dus over het zeven van de aarde. Hè? Dus ook om gewoon sustainable te zijn. Ja, maar trouwens, het verhaal was dat de accu's niet... Dat die heel erg milieuvriendelijk worden gemaakt. Is dat waar? Accu's...